Wil je vliegen? Jo. Buur van de buurman, taking off. Woehee! Had je de waypoint gezet? Nee. We moeten naar een... Gas station. Ja. Hier is in de buurt. Fallen End. Ik zie hem nog niet. Pas je boerderij. Die silo even neer schieten. Oh, wacht even. Zo goed zo. Bim! Bam! Daar zijn 2 gevangenisbusjes. Oh, kijk. Wat? Een kerk hier. Ja, met heel veel mannetjes. En hier. Kijk. Ja. Aliens. Shiloh. Oh nee. Aliens. Oh ja joh. Hou maar weg. Bim. Waarom jong? Oké, heb het. Oh, nog een tweede. Derde. Wat? Tweede, derde wat? Nou, bij die kerk. Zullen we daar naartoe? Joep. Team America is here. Daar gaat onze helikopter. Hey! Up here! I need your help! Nou, dat was hem al. We moeten naar boven, zegt ze. De Ja. Grace. Grace Armstrong. Ah, Grace. You're that deputy the cult's after, right? Yeah. Name's Grace. Got word Oh, someone was out man. making life miserable for the cult. You got good timing. Okay, cult's on their way. We need to protect these memorials and keep the Hier heb je spirit of peace. een dinges, hoe heet het? Een Check sniper. southeast. Oh, Hier. pas op. Ik zie mensjes. Oh, hieronder, hierboven, op het dak. Waar of in de bek is, jong. Er komen heel veel puppetjes aan. Wacht jij deze kant, ga ik aan de andere kant. Want dan komen van alle kanten. Dat is goed. Mensen. Ja. Oh, holy shit. We're bottled up here. Give me some space and from another angle to worry about. Ik ben rechts van de kerk, hè. Ja, ik voor. You're doing good. Dank u. Shit, we're bottled up. Someone's shooting. Someone shoot me. Eastbound. Moet je eens helikopter zien. Ja, ik zag hem net ook al. Daar, in het midden van de... Kom een sniper. Woep woep. Volgens mij zijn we erbij, hè? Road. Daar. Kan nog iemand. Ah, hier rechts. Oh, bijna dood. Nu niet meer. Dood? Nee. Oh, daar is iemand een sniper op jou. Waar zit die sniper? We can do this, deputy.
Ik weet niet waar die sniper zit, maar ik heb wel nog eentje hier. Iets neer. More Toch coming nog from niet. the southeast. Jezus, mine man. We need to spread out. I'll pick them off. You get an angle on the memorials. We need to spread out. I'll pick them off. You get an angle on the memorials. Was de memorial. Die dingen die moeten beschermen. Maak het. Use some space and give them another angle Oh, to we worry about. het is kapot maken, klopt dat? Op 224 meter. Ik zie niet hoeveel meter. I need you to help spread them out. Move Ja. around a little. Ik ga al, ik ga al. Bewegen. Oh. EHBO, EHBO. Bijna weer. Hierin. Ja, die heb ik al gepakt. Jij ziet hem wel, ik niet. Ga even rennen. Oh. Vol mijn reet. Oeh. Ja, als ik dat had geweten had ik dit wapen gepakt. Met een scope erop. Ik zei het toch, dat is een sniper. Oh. Hebben we het? Oh, Ja, ik moet praten. sla ik tegen mijn... I owe you. Not Yes, a lot Amina. of people would have stuck their neck out like that. Means Yes, a lot Amina. to you. Yes, Amina. Hey, bitch. Jullie stiekem maar rennen, hè? I ain't about to get all set. If you need help killing Peggies, give me a call. I owe you one. Yay! Voltooid. Race under fire. You're doing a hell of a job, kid. But Eden's Gate isn't just gonna sit around with their thumbs up their butts. We push, they push back harder. John's gonna send out birds to try and spot you from the air, and armed convoys to intercept you on the road. You keep your head on a swivel. Hallo. Hoe kan je nu van plek wisselen? C, dacht ik, of V? Nee, niet. Oh, van plaats wisselen, C. Hallo! Hallo, achteren. Zo, waar gingen we naartoe? Daar, Pinkel. Nee, er is niks bij die plek. Leekpong gezet. Maar we moesten naar... Een gasstation. Een Ja. gasstation. Ja, zo'n silo. En een gasje met een vlammenwerper. Als je wilt mag jij die opblazen, de silo. Ik heb geen wapen. Ik kan hier niet geen wapen pakken. Oh. Nou, wacht. Ik heb iets gegooid, maar denk mis. Oh, ik ga dichterbij. Komt ie. Ja. Wacht, we stappen wel even uit. Ik ben eruit. Oh, precies tussen mannetjes. Zo, hallo. Hallo Jumbo. Ik ben dood, ik ben dood, ik ben dood. Waar ben je, waar ben je? Hoi. Dank je. En... Geen magic. Nu Ik wel. heb dat gedaan. Ik heb zijn tank geschoten. Kabam. En je hebt hem ook geblazen.
Oh, ja joh. What the fuck is dit dan? means the resistance has been able to stock up on new Hallo meneertje! stuff if you get a Wat is er? Oh, I messed up. Ik ben dood, Bas. Oh echt? Ja, als je hem even kan reviven. Ja. Trouwens, onze... Komt ie. Yay. Hallo. Hallo. Hoe kijk je boos? Nou, weet ik niet. Houston. Ja. Er is hier een... Kom in de helikopter. Weg. Er is hier een kluis. En wat? Kluis? Kluis. Een kluis. Een kluis. Oh, staan een fik. Help. Maar ik krijg niet open. Help. Wat ben je aan het doen? Ik ben dood. Komt. Oké. Nee, we hebben hier een kluis. Ik ga even de lock pikken. Oh, hoe kun je dat dan doen? Ik kan dat niet. Dat is Oh, een ability. Oh. Nou, op het laatste moment terug. Haal ik mijn vinger van de E-toets af. Alsjeblieft. dank je. Beetje Nou, kort. ja. Oké. Let's go. Oké. Volgens mij Ja. een beetje langs. Moeten we zo diep het ding naar binnen. Want we moeten weer... Oké. Wat was dat? Oh, helikopter. Helikopter. Oh, dat is een vliegtuig. Wat moeten we hier doen? Dat is, ja, we moeten naar beneden. We Oké. moeten die man helpen. Sorry. Windluid. Auw. Wie is echt de bad guy? Niet die gast met die... die gast in... Hier in dat ding is niet de bad guy. Nee, dat weet ik. Want de bad guy is al down. Nick Ra. The backup and all, but I got a huge problem. Zeg het. Trapped. Get my plane and bring it back so I can get my family out of here. We moeten een vliegtuigje terughalen. Waar is dat ding dan? Hier is zo'n In de kluis. lucht. Hier heb je dan een kluis. Oeh, piece of candy. Alsjeblieft. Dank u. Oeh, money. Zullen we een vliegtuigje halen? Yes, maar waar is dat vliegtuigje? In de lucht? In de lucht? Ja. Waar is onze... Oh hier. Ik zag hem. You did a great job parking. Yep. Vrij. Yay! Zit je bij erin? Nee, spatie. En Daar is ook nog een chopper. Is je neer? als ik hem zie... Hij is rechts van ons. Oh ja. Een helikopter. Gaat hij landen? Oh. Gaat hij landen? Gaat hij landen? Ik ga wel. Kan ik hem uit de lucht knallen, hè? Waar is die? Bim! Geluk! Maar deze had wapens. Ja, veel plezier met het uitpakken.